Ja, ze was het visitekaartje van Porgy & Bess. Ja, het is een eind van een bijzondere periode. Best wel een moeilijke periode, want ik heb eigenlijk de laatste jaren samen met mijn vrouw en wat vrienden voor Maya gezorgd. En ja, er is nu een eind aangekomen. Hoe herinnert u zich Maya? Ja, als een vrolijke vrouw vol met verhalen. En ja, ze was altijd aan het zorgen voor iedereen. En je was altijd welkom. Ik bedoel, ze was Porgy & Bess. Ze was bij alles betrokken. Ze was ongelooflijk gastvrij voor de muzikanten. En ja, ze leefde er helemaal voor. Ja, wij noemen haar denk ik allebei een moeder, tweede moeder. Dus ik ben hier opgegroeid en ik ben beroepsmuzikant. En daar was ik niet geweest als ik Maya niet had gekend, zeg maar. En ja, net als voor jou, bij problemen, ze had een luisterend oor, goed advies en ze was er altijd. Maya wist precies wat ze wilde. Dat kon ze heel duidelijk ook vertellen. Maar altijd duidelijk en plezierig. Ze was hier ook altijd. We moesten ook altijd bellen van ben je er thuis of ben je hier bij Porgy & Bess. Het tweede huis noemden wij het inderdaad altijd. Ze sliep hier ook in het weekend wel als het laat was geworden. Ja. Het was het icoon van Porgy & Bess. En ja, ze wist bezoekers, maar ook muzikanten te enthousiasmeren. En ja, ze was het visitekaartje van Porgy & Bess. Ik tekende altijd op de tafelkleden, hartjes, gebroken hartjes. En iedere keer als ik dan naar huis ging, dan knipte ze het uit. En dan verzamelden ze al die tekeningen. Je moet niet vergeten, ze is begonnen toen ze nog op school zat. En de familie vertrok naar weer een andere plaats. Toen is ze hier gebleven en bij de familie Koude in huis gekomen. En toen is ze als 16-jarige hier begonnen. Toen Frank was overleden, zijn we doorgegaan. Als stichting, zeg maar. Ja. En toen zijn Maya en ik het gaan bolwerken. Ja. Dat is wel mooi, want toen moesten ze plotseling papieren hebben. En toen dachten ze dat ze naar een cursus gingen. En toen bleek dat het examen te zijn. Dat was 3 weken. en daar slaagden ze met glans. Ja, we zijn in mijn autootje erheen gereden naar Breda. En we hadden 3 weken de tijd op hele oude horecaboeken. Want toen moest je nog echt je horeca-examen hebben. En bij Hulst ben ik ook door het rode licht gereden. Want zij zat met het boek nog voor te lezen. En het licht linksaf werd groen. En ik dacht, oh ja, groen. Nee, het was rood. Maar de vragen die ze voorlas toen, die kregen we ook op het examen. Ja. Dus dat kwam toch goed uit.